Hey, zo'n is groente. Moet je zeggen. Presenteer je weer als kutgezicht. Ja, die is nu ook kutgezicht. Ik heb daar een stukje op op YouTube of op televisie gezien. Van dit hier. Vive l'empereur! Keizer. Ja, de keizer. Die zinnen. Ja, dat is dat. Met de kop in het houden, dat is op die straat. Maar die blijven rustig hier. Nee, die zijn niet waar. Hij had er nog geladen.